voordat ik het vergeet te vertellen. Aankomende zondag, dus morgen, komt er een hele grote verrassing. Iets heel bijzonders. En dat wil je echt niet missen. Net als dat je deze bloemetjes niet wil missen. Dit zijn de mooiste bloemetjes die je niet wil missen. Net als zondag. Dat wil je ook niet missen. Dus geniet van de weekvlog. En vergeet vooral morgen niet te kijken. En als je deze video later kijkt, staat hij er al op. Je moet gewoon de volgende video kijken dan. Yes. Hallo allemaal van Hart voor Paarden. Welkom bij de weekvlog. Dit is eigenlijk dag 1 dat ik alleen thuis ben. Van de 6. Ja, van de 6. Ik was natuurlijk gisteravond was ik wel ook alleen thuis, maar dat is toch anders. Ik en Alice vermaken ons prima. Een beetje filmpjes kijken en zoveel mogelijk snoep eten. Want papa en mama zijn niet thuis. Ga even demmen. Maar dat kan gewoon. Zoveel mogelijk snoep eten. Want dat is leuk. Nee, dat moet je niet doen, jongens. Ik ga me af wat Sam aan het doen is. Dan zijn we samen. Jij. Ja. Love you. Het is inmiddels alweer dinsdag. En ik ben echt inspiratieloos. Ik moet voor aankomende woensdag. Ja, dan heb je voor de livestream moet ik weer wat opnemen. Want dat is ook een intro nodig. En een outro. En ja, ik weet niet wat ik vandaag ga laten zien. Maar ik heb wel een idee. Ik ga een ei bakken. En jullie gaan het zien. Je hebt een pan nodig. Boter. Eieren. En voor de lekker ontbijtspek van de Albert Heijn. En dan doe je. Zo. Ei met ontbijtspek. Lekker. Het is inmiddels dag 3 van dat ik alleen thuis ben en dat ik dingen moet gaan regelen. Vandaag is het woensdag en woensdag betekent livestreamdag. Het is inmiddels al 1 uur, dus ik ben weer lekker op tijd. Ik heb om 3 uur heb ik rijles, dus dan kan ik sowieso niks doen tot 5 uur. En om 6:30 is de livestream. Dat betekent dat ik een videootje moet gaan opnemen van de intro, zeg maar. De winnaars ga ik om 4 uur bekendmaken. Het gaat niet. Dus dan moet ik waarschijnlijk, als ik terugkom van mijn rijlessen, dan ga ik de winnaars maar even bekendmaken. Maar ik ga jullie een beetje doornemen wat ik zo een beetje doe. Dus het hele opnemen tot aan het dingen doen. Dus dat is een beetje interessant, hè? Ja, dus blijf gewoon kijken. Het is interessant. En vergeet gewoon ook niet te kijken naar Kinderweekvlog. Hoe het nou is zonder mijn moeder. In haar week. Dat is ook wel leuk en handig en zo. Maar doe dat nadat je dit hebt gekeken. Eerst dit kijken. Dan die van Kim. Hierboven. Zo, het is tijd voor de livestream. Maar voordat de livestream begint, want het is inmiddels. Je kan het niet zien, maar het is 6:30. En over een uur begint de livestream, dus ik ga maar even dit doen. Terwijl winnaars. Niet dat het heel veel zin nog heeft, maar hey, terwijl winnaar. Hoeveel winnaars wil ik? Er staat allemaal in het Engels. Je snapt, als je geen Engels kan, dan snap je dit niet. Maar er staat, kies een winnaar. Hoeveel? 2. Oké. Dan gaat hij dat even kiezen. En dan wordt het... Nou, dit is mijn scherm waar ik meestal mee begin. Hallo! Hier zie je mijn microfoon allemaal staan en allemaal dingetjes. Dit, nou, weet je, normaal heb ik ook allemaal scènes al staan, maar dat heb ik per ongeluk verwijderd. Ik heb een framepje gemaakt. Dat vind ik echt leuk, zo. Jullie gaan natuurlijk straks misschien jezelf zien in de livestream van de mensen die aanwezig zijn. Ik moet hem ook nog even plannen. Vanwege, ja, anders kan ik niet live. Kijk, nu kun je me zien met mijn camera. Dit is mijn camera. Ook leuk. Ik weet niet waarom ik dit allemaal laat zien. Ik ga weer verder. Nou, zo ziet het eruit als ik begin met de livestream op te zetten. Ik heb altijd wel met zwarte wit staan, want het is rustig voor mijn ogen. Maar hier is de chat meestal. Dus hier zie ik jullie, als jullie berichten binnenkomen, zie ik dat staan. En ik kan natuurlijk allemaal andere dingen nog wijzigen. Wat ik altijd doe is een uur van tevoren, dat is eigenlijk nu, aangeven van we gaan bijna live.
Ik moet alleen nog even bedenken wat we gaan doen. Ik zit te denken om Kim te gaan maken van... ook van Hart voor Paarden. Die had die allemaal boos, dat is interessant. Dus ja, we gaan Kim maken. Dus ik ga dat even aanvullen. Ik ga even een thumbnailpje maken. En dan kunnen we verder. Zo, boom! Thumbnail. Heb ik gemaakt in Photoshop. Super gaaf. Kim en Henja maken. Want dat is Kim. En dat is Henja. Nou, de livestream gaat gepland. Over 62 minuten gaan we live. Niemand ziet het nog. Maar hey, superleuk! Nu moet ik even een introotje gaan opnemen van... dat we Kim en Henja gaan maken. Cool. Je bent gespot! Dan moet ik even scherp stellen. Je kan het! Telefoon! Hallo? Ruby Wemer! Hallo! Welkom bij de weekvlog. Hey, hoi! Hallo allemaal! Hoi! Hoi, ik zie je. Oh, allemaal hallo. Welkom bij de weekvlog allemaal. We zijn aan het livestreamen. En dit zijn alle supercoole kijkers. We zijn Sims en we zijn Kim aan het maken. En hier komen alle coole mensen langs. En we zitten al bijna op de 25.000 abonnees. Zo, dit gaan we heel snel zeggen. Zo, hallo allemaal. Zeg maar hallo weekvlog. Zo, dat zijn wel heel veel mensen zeg. Kijk, we kunnen ook zien hoeveel berichten per minuut. En dat zijn er 43,5. Dat zijn heel veel. En 216 mensen. Netjes. Dit zijn alle mensen. Dit gaat goed. Dit gaat heel netjes. We komen natuurlijk steeds meer erbij. Dit zijn alle mensen van de livestream. We moeten nog 39 abonnees. Dus ik hoop dat we het nog gaan halen. En ik ga zomaar even een winnaar bekendmaken. Paasbeel Gameplay TV. We moeten er nog maar 4. Kom op jongens, laat in de reacties achter dat we de 50.000 moeten halen. Nog 5. Kom op. Abonneer please, allemaal. Mina, Lucia, Dishore. Welkom bij de Hart voor Paarden crew. Al dit moeten we al in de weekvlog krijgen jongens. Kom op, nog 3. Kom op. Komt een winactie. Ja! We hebben de 25.000. Yes! Laat in de reactie achter jongens. Zeg maar jee. Oh maar jee in de reacties. Kom op. Ik heb geabonneerd. Kom op. Ja. Jee. Yeah. Het is ons gelukt jongens. Oh, er komen allemaal abonnees bij. Ja. Super gaaf. Oh. Veerse vlogs. Welkom bij de Hartse Paarden crew. Oh, het is ons gelukt jongens. Het is ons gelukt. Oh, wat een abonnees komen er allemaal bij. Ja. Oh, wat een reacties. Hallo allemaal. Oh, zie je het gaan dan. Oh, dit is zo gaaf. We hebben de 25.000. Zo, er zijn zoveel abonnees bijgekomen. Dit is toch zo gaaf, jongens. Zo, dit was weer het einde van de weekvlog. Als je nou benieuwd was hoe het met de paarden ging, kijk dan even bij Kim de kanaal. Hier beneden staat een link. Daar klik je op die link. Dan linkt naar Kim de video. Zeker doen, niet vergeten. Wil je nou meer van zulke dingetjes zien? Lekker kort. Lekker krachtig. En lekker 25.000 abonnees erbij. Wil je dat nou vaker zien? Laat het onderaan in de reacties achter. Dat vind ik wel leuk om te horen. Geef gewoon een duimpje omhoog. Omhoog, zeg maar. Niet naar beneden. Want dat... Nee, omhoog. Naar boven. En vergeet niet te abonneren. Want ik wil de 50.000 gaan halen. Yes. Nou, doei.